Dus ik ben hier aan het grenspunt praktisch, het Klinkspoor. Dus dit stuk heeft men in 2023 uitgebreid, dus vanuit Vlaanderen. Men heeft toen ook gezegd van ja, misschien zal Nederland ook het idee nemen om het verder door te trekken. Nee, het is 1 kilometer 500. Voilà, en dan kom je hier op een bosroute terecht. Dit is de richting naar Hulst, dat u nu al die fietsers ziet.